Oké, heel drama met de vaatwasser. Goedemorgen, het is woensdag en ik ben me aan het opmaken, moet zo Sarah naar school brengen en dan boodschappen doen en ik heb echt geen idee wat ik moet halen. Ik ben echt weer koos en inspiratieloos. Het is heel stom, ik gebruik altijd deze concealer en daar had ik even een paar van op voorraad en ik heb geen idee waar ze liggen. Deze is bijna op. Ja, aangezien ik die andere dus niet kan vinden, moet ik echt de restjes eruit halen. Ik weet dat ik er sowieso 2 nog had. Of 3. Ja, die zijn niet opeens op. Maar ik weet het gewoon niet. Dus als ik terugkom en ik denk eraan, moet ik die echt even gaan zoeken. Dit is natuurlijk geen doen, want kijk, hij is echt zo goed als leeg. Dus... dat. Ik gebruik trouwens nooit foundation. En nu heb ik deze. Dit is een BB cream C'est Magique. En die heb ik nu in kleur middel. Ik heb hem in alle tintjes. Want dan heb ik dus echt bij hoe bruin ik ben altijd de goede kleur. En anders kan ik ze mixen als ik er net tussendoor kom. En deze moest ik in het begin heel erg wennen. Omdat deze heel wit lijkt als je hem opdoet. Dus ik dacht echt, nou, dit is helemaal niks. Maar hij kleurt daarna. En als het dan ongeveer de goede kleur is, is het dus eigenlijk daarna altijd al goed. Dan heb je dus wel gewoon een huidskleur erop. Maar kijk, zo lijkt hij echt alsof je je gezicht wit sminkt. Dat ziet er natuurlijk niet uit. En in het begin dacht ik echt, want alle andere BB creams die ik had, die deden dat niet. Ik gebruik nooit foundation. In ieder geval wel eens met een gelegenheid of zo, maar tussendoor gebruik ik echt nooit foundation. Want ik vind dat zelf echt veel te zwaar, veel te opgemaakt voor door de week. En dit verzorgt natuurlijk ook gewoon je huid en het geeft gewoon een heel subtiel, een wat egaler kleurtje. En meer niet. En dat vind ik dus echt perfect. Zo heb ik deze vorige keer gekocht. Ik heb normaal hele andere. Maar deze zag er zo mooi uit in de winkel. Dit is de Velvet Glow Baked Blush. Het is van Kruidvat eigen merk. En ik heb normaal eigenlijk altijd wel een heel ander soort make-up. En toen zag ik hem. En toen zag hij er zo mooi uit. Hij heeft een beetje een glow. Toen dacht ik, oh, die neem ik mee. Nou is die niet helemaal mijn kleur, maar hij is wel heel mooi. Alleen ik vind met deze dat ik echt moet uitkijken. Dat ik echt maar heel weinig gebruik. Omdat die heel fel qua kleur is. En anders vind ik net dat je zo'n papegaai effect krijgt met van die zware roze strepen op je wangen. En dan heb ik altijd een klein beetje highlighter. En deze heb ik van Be Creative Makeup. Daar gebruik ik altijd zo'n kwast bij. En dat doe ik ook, dat leek ze echt heel subtiel, klein beetje op de jukbeen, omdat ik dat gewoon mooi vind, maar ook echt maar heel weinig. Maar het is gewoon net even een klein vormpje in je gezicht eigenlijk aanleggen. En dan heel subtiel, dus heel vaak hebben mensen niet eens door dat ik het op heb. Terwijl als ik het aan één kant doe en kijk, zie je wel echt verschil. En dan gebruik ik deze... eyeliner, deze van Maybelline, de Hyper Precision All Day Liquid Liner. En die vind ik wel heel fijn, alleen hij gaat heel snel leeg. En als die plat ligt, dan komt er niks uit. Dus ik had hem net al een klein beetje staan neergezet. Dan ging ik, normaal doe ik mijn wangen, zijkant van mijn gezicht later. Maar dat vond ik in dit geval niet handig, want dan... zou mijn eyeliner nog niet doen.
ben even aan het twijfelen welke mascara. Ik heb of deze, die is van Oriflame. Dit is The One. Dat is deze. Die heb je ook wel eens gezien. Of mijn all-time favorite van Lancôme Hypnose. Die vind ik alle twee namelijk heel fijn. Maar ik denk dat ik vandaag weer een keer voor Hypnose ga. Deze heb ik de laatste tijd best wel veel gebruikt. En ja, het zijn allebei hele fijne mascara's. Soms, vorige keer dacht ik, was ik in de Kruidvat. En de winkels waren zo vaak dicht natuurlijk. En ver en gedoe. Dacht ik, haal mascara bij de Kruidvat. En dat doe ik normaal nooit. Maar die mascara's vond ik toch allemaal wel een stuk minder fijn. En dan merk ik toch echt wel dat ik mijn vaste mascara echt wel mis. Dus dat ik niet voor niets deze altijd koop. Deze is echt geweldig. En ik heb nog een andere gezien die ik ook heel graag wil proberen. Want die schijnt ook heel fijn te zijn. En ik teken mijn wenkbrauwen dan altijd een klein beetje bij. En daarvoor gebruik ik deze. Die is van Yves Saint Laurent. En ik gebruik altijd grijs. Omdat ik vind als je grijs gebruikt. Zeker als je al vollere wenkbrauwen hebt. Dan krijg je geen bijgetekend effect. Maar dan kan je net wel plekjes die net wat dunner zijn, zeg maar. Waar je dus een beetje een gaatje ziet in je wenkbrauw. Gewoon net bijtekenen en dan kan je gewoon de vorm wat accentueren. Zonder dat je dus een zwaar donker gemaakte wenkbrauw hebt. Want als ik dat doe, de kleur van mijn wenkbrauw, nou dan wordt het een soort zwarte, zware streep op mijn gezicht. Nou, dat ziet er echt niet uit. En ik heb het trucje ooit eens geleerd van een visagist. En daar ben ik heel blij mee. Want sindsdien doe ik dat ook echt altijd. En dat is zoveel mooier. Dus echt een tip voor iedereen die tekent. Want je ziet eigenlijk niet dat ik überhaupt teken. En toch geeft dat wel even net dat extra op je wenkbrauwen. En als lipstift heb ik ook een all-time favorite vandaag. Maar dit is van velen een all-time favorite van MAC. En dit is de Velvet Teddy. Nou, ik denk dat dat een van de bekendere lipsticks van MAC is. En dan probeer ik hem wel subtiel niet te zwaar aan te brengen. Zeker naar school en zo vind ik dit echt gewoon een hele mooie zachte kleur. Niet heel opvallend, maar maakt wel gewoon je gezicht af. En wat heb ik vandaag aan? Blues, Warehouse, broek, Opus en die geweldige laarzen van Vagabond. Die dus heel moeilijk aan de uitgaan, maar wel echt waanzinnig lekker lopen. Maar dit zijn ook die laarzen waar ik dus mee in de auto vast ben komen te zitten. Echt heel erg. Maar goed, ze lopen verder heel erg goed. Het enige probleem is om ze uit te krijgen. En nog even snel een ontbijtje. Nou, ik heb wel weer mijn ochtend. Wil ik de vaatwasser liggen, maar heeft alles opeens een viezige aanslag. Dus de eerste twee dingen dacht ik, nou, misschien heeft dat niet goed gespoeld. Dus toen ging ik met de hand afwassen. Maar echt alles, echt. En ik weet echt niet wat het is. Je ziet het hierin. En hier zit ook een laag op. Kijk ook op mijn bestek en zo. Hier zie je het echt heel erg. Dus ik ga hem zomaar met soda helemaal doen. Ik ben nu alles op het aanrecht aan het zetten. En ik had natuurlijk een paar kleine dingetjes met de hand gedaan. En misschien dat ik dan zo even tussendoor nog wat dingen met de hand doe. En dan de rest kijken hoe het met de soda eruit komt. Nou, dat gaat natuurlijk gewoon helemaal nergens over. Echt. Oh jeetje. Ik heb hier zo geen zin in. Goed. Ik weet niet eens of ik goed verstaan ben. Die vaatwasser draait, maar met heel veel soda leeg. Maar daardoor maakt hij zo verschrikkelijk veel herrie. Echt niet normaal. Ik ben zo bezig geweest en een beetje de tijd vergeten. En ik zie net wel gelukkig precies op tijd dat ik Sarah moet gaan ophalen. Maar ik heb zoveel was weggewerkt. Want het weekend had ik echt veel te weinig gedaan met alles. Dus ik ga ze nu ophalen en ik had eigenlijk vanmiddag plannen, maar die gaan niet door. Dus ik ga vanmiddag gewoon verder met
waar ik altijd mee bezig ben. Ik ging voor één kind en ik kwam thuis met twee kinderen, maar die zijn gelijk naar Zolle gerend. Zijn ze aan het spelen en... Stappenteller. Gaat in mijn zak. Even kijken of de camera goed krijg neergezet. Ik kwam een pakketje binnen, want ik heb die krattenrekken op zolder van mijn was. Die zijn wel eens in beeld geweest. Ik film niet heel veel op zolder. Maar daar heb ik twee kratten voor te kort. Volgens mij heb ik dat vorige keer niet laten zien, want toen had ik het pakketje en toen had ik de camera niet bij de hand. Maar ik had de kratten en ik ging ze proberen te doen en echt nou gelijk past niet terwijl ze moesten passen. Zijn deze rollen. Ik kom van twee kratten kort en het is gewoon drama om die maat te vinden. Maar volgens mij, die vorige keer al puntjes die kwamen hier eruit en toen pasten ze dus niet erin. Nu even kijken of deze passen, of dat die ook gelijk weer terug kunnen. Want ik had ook al bij de blokker gewoon in de winkel gekeken, bij de Action, bij de Marskramer, weet ik veel waar ik allemaal gekeken heb. En het past allemaal niet. Zo op hoop van zegen dat deze er nu wel in gaan. Ik ga het gelijk even proberen en dan kan ik gelijk even bij de kinderen kijken. Oh, lekker scherp. Kijk, hij past en zo heb ik dus... Mijn was allemaal gesorteerd. Dit is echt zo ideaal. Die meiden hebben zo lief gespeeld. Het was echt fijn. Heel gezellig. Ik heb het eten opgezet. En de vaatwasser is weer klaar. Ik had hem daarna... ik had hem met soda helemaal laten draaien. En daarna weer aangezet. Op een heel intensief programma. En nu ga ik kijken hoe alles eruit komt. Het gaat helemaal. Volgens mij ziet het er nu wel allemaal oké uit. Dus dat zou heel erg prettig zijn. Nou, helaas vette pech. Het zit er nog steeds overal op. Dus ik kan alsnog alles met de hand gaan doen. Oké, heel drama met de vaatwasser. Maar ik ga het wel delen. Want stel dat iemand hetzelfde probleem heeft. Of ooit heeft. Wie weet heb je er dan wat aan. Marco ging dus net ook kijken en die haalde het filter eruit, wat ik vandaag ook al een paar keer heb gedaan. Ja, die is vies. Ik zei, ja, dat weet ik, want elke keer als ik hem draai, is dat filter weer vies. Ik zeg maar, dat is een gevolg en niet de oorzaak van het probleem. Dus ik ging weer heel de vaatwas van binnen schoonmaken. En dan heb je een randje, zeg maar. Je hebt de deur, die gaat natuurlijk open en die rand... Die had ik schoongemaakt, maar ik kwam eigenlijk bij toeval, want ik ging weer schoonmaken, ging ik daaronder, onder een randje dus zo, met een hoekje. En daar haalde ik dus opeens allemaal vuil vandaan. Maar het is dat ik er per ongeluk bij kwam, anders had ik niet eens geweten dat je daar überhaupt bij kon komen. En dat stukje was dus wel echt heel vies. En dan maak je dat ding eindeloos schoon en dan kom je dat dus tegen. Dus dat heb ik nu net helemaal schoongemaakt. En nu ga ik poging, weet ik voor hoeveel doen. Ik ga alles wat ik heb erin zetten en dan gewoon weer aanzetten en kijken of mijn probleem is opgelost. En ik hoop het zo, want echt, dat was echt mijn laatste optie. We kunnen echt verder niks verzinnen. Want filter ook, ja, die heb ik net weer helemaal schoongemaakt. Alles is helemaal schoongemaakt. Die vaatwasser is bijna nog schoner dan toen ik hem kocht. Dus ja, op hoop van zegen. Nou, daar gaan we weer. Lekker scherp. Oh mijn god, we gaan het weer proberen. Deze schoenen uit. Het is echt zo'n drama. Maar ze lopen zo lekker. Je merkt gewoon, ik heb ze heel dag niet uitgehad. Nou, die is gelukt. Maar je merkt gewoon niet eens dat je... ze aan hebt, maar echt geen millimeter geeft hij hiermee, echt. Nou, dit dus altijd als ik ze uit wil doen. Je moet niet naar een huisfeestje gaan waar je ze uit moet doen, visite. Edit's klaar, Marco weer naar bed. Dus ik ga weer The Real Housewives of Beverly Hills kijken. En ik hoop wel echt dat Netflix binnenkort wel de seizoenen daarna allemaal erop gaat zetten. Want ik heb echt gewoon zin om deze serie gewoon helemaal te binge-watchen tot
Ja, waar het gemaakt is in alle vrije minuten die ik heb. Het is 11:40 en ik ging me klaarmaken om naar bed te gaan. En ik heb best wel redelijk mijn stappen geteld. Waarom doet hij het niet? Oh, dit is... Oh, schijnbaar heb ik in 2 minuten al best wel wat gelopen. Ik heb toch 6300 stappen. 6400 eigenlijk. En nu ga ik lekker erbij kruipen in bed. Dus ik ga de vlog afsluiten. En ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. En dan hoop ik je natuurlijk morgen weer te zien. Doei doei!